Ta-ta-ta-ta. Deze muziek is toch zo fucking episch. Ik hou van de muziek in deze game. Maar in ieder geval, het is zo lang geleden dat we de Stick of Truth hebben gespeeld. South Park, de Stick of Truth. Dus laten we meteen gewoon weer verder gaan. Oké, deze muziek is dan weer heel vreemd. In ieder geval, de missie die we momenteel moeten doen. Oké, Mr. Mackey is nu mijn vriend. De quest is hier. Return to Enyad City Hall and tell what happened with Monica View on map. Even kijken waar dat op de map is. We zijn nu hier en dat is bij de City Hall. We moeten naar beneden en dan naar boven. Oké, hier is die Annie. The girls want to thank you for your help. We can go see them again whenever you're ready. Ja, go see the girls. We gaan terug naar de girls zien om. Hello, I'm back. Ja, graag gedaan. Thank you, thank you. Yes, wait, ik ben de naam van die acteur kwijt, maar dat maakt niet uit. Ja, so we made up. We made up. The thing is, Heidi Turner was supposed to put on the Facebook page that you were Bebe's boyfriend, but she didn't. Because Heidi Turner is a two-faced bitch who says she likes me, then tries to stab me in the back. Right. Yeah. So we need to know if Heidi Turner is the two-faced bitch who's spreading rumors about Allie being spotted at the abortion clinic. But in order to do that, we need people to think you're a girl. Okay. Makeover! Whoa. Nee. Oh my god. Makeover! Oh my god. Oh my god. What the hell is this? What is er aan de hand nu weer? Oké. Makeover blijkbaar. Oh my god. Dit is echt ineens zo'n meisjesspel. Dit. Nee. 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 Nee, oeh. Nee, oeh. Nee, gewoon deze toch. Oké, wat gaan we hier pakken? Echt waar? Dit. Sowieso. Nee, oh. Oh shit. Oké, blijkbaar moet je echt heel duidelijk dingen kiezen of zo. Sowieso, roze. Dit. Oh yes, I did. Oké, nu ben ik klaar, I guess. Ja. Oké, ik zie er echt heel vreemd uit en heel belachelijk. Maar dat maakt niet uit. We gaan gewoon verder met de game. Alright, new kid. Get inside the abortion clinic and find the records room. Take a picture of all the records from the past week and text them to us. That will help us find out who the two-faced bitch is. I'm sure you can appreciate why none of us can do this. If any of us are spotted in there, people might think we're sluts like Jessica Rodriguez. Hey guys. Hey Jesse. Hi, Jesse. What are you up to? Oh, nothing. Just finding out which of our friends is a two-faced bitch. Cool. We'll see you around. Awesome. Skank. What? This like. Alright, now go in okay, there. Okay, stem klopt er weer niet even. Find out if Jesse is this girl look gonna be a forever thing for you? Yes. Absolutely. Okay, dus wat was de missie? Ik ben kwijt wat de missie was. Ik moet Jesse Rodriguez nieuwe vriend. Okay. Quest. Speak to the unplanned parental receptionist while disguised as a girl to gain access to the rest of the clinic. Okay. Oh, wacht, muziekje. Oh, I hear the seats. It's yes. Okay, don't be scared. The first one's always the scariest. Take room A, second door to your left. Okay. I'm sorry. Your little friend will have to wait out here. Guess I'm staying out here. I'll be with you in spirit. Oké, okay, patience only. Yes, I'm going in. Oké. Okay. Hier zijn weer spulletjes. Zo, spulletjes. Kan ik hier iets? Oeh. Kijk, moet ik dat niet disablen of zo? Ja, ik loop gewoon even door. Hier even. Spullen pakken. Deze gaat niet. Oké, deze wel. Poison grenades, weapon. Operating room A. Ik weet niet waarom ik hier naar binnen ga. Get on up in the chair and this won't take long at all. Okay. Hey, little young to be having an abortion, aren't we? It's okay. We have a booster seat. Hello. All right, just sit back and relax. We'll get that fuck trash taken right out of you. Here we go. Okay, ik ben wel een man, maar. Okay. Oh my god. Heel hard. Ah. Rammen. Okay. What the? Wow, never seen that before. You burned out the vacuum. I'm gonna have to get this thing fixed. Be back in a minute. Dit is echt vreemd.
Wat er allemaal aan de hand is momenteel is echt gewoon vreemd. Surgical gloves. Equip the surgical cap. Ja, equip the surgical... Oké. Okay. Ja, klaar met die dingen. Oké. Okay. Inventory. Oké, surgical scrubs. Surgical gloves. Is er nog iets? Nee. Oké. Equip the surgical gloves. Had ik dat ook al gedaan? Ah ja. Get into the clinic records room so you can start your search of the abortion records. Oké, dus nu ga ik terug. Met mijn pickaxe gewoon in mijn hand. Het ziet er best vreemd uit nu. En ik ga gewoon hier naar binnen. Ja, want ik heb gewoon dat aan, dus nu ben ik een dokter daardoor. 2013. Deze game komt blijkbaar dan in 2013, als ik in de records van 2013 moet kijken. Ah! Oh, damn it! Okay. Oh, it's you! Thank God! Okay. Something strange is going on here. The PTA reviewed that tape you got us. The Taco Bell has something called a Plan B. They've been here looking through these records. Okay. Why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park? I'm afraid now you know too much. Oh my god, no. We have two more asking a lot of questions. Deal with them quietly. We can't let anyone Whoa. Find out what we were doing there. Fucked up, fucked up. Why is that a beep? Before you kill us, tell us why. Why is Taco Bell taking the records of women's vaginas in South Park? I'm picking up some hot readings on the Peggy. Tell us! What do women's vaginas and Doritos Locos Tacos have in common? Yeah. Peggy is going crazy. Oh, shit! There's an outbreak here! We have contamination in Sector 7! All units to Sector 7 now! Secure the entire building! Put that woman in restraints! Ah! What's going on? Taco Bell security. Your clinic is infected with a Nazi zombie virus. Nazi zombies? That's ridiculous! And bigoted. I happen to be German. Is one of them? Oh my god, oké. Okay. So die schoten kwamen zo echt al duizend keer in. Er zijn een beetje aan bug soms hierin. Escape to the Taco Bell soldiers. New message from Stan. Stan, wat zeg je? Ja, oké, dat weet ik. Wacht, nee, wat zeg je? We'll find some other way to get you out. Oké. Okay. Oh my god, oh my god, oh my god. Er is zo een hole. Was er niet zoiets waardoor ik kleiner kon worden of zo? Er was toch zoiets? Ja, toch. Volgens mij. Ah ja, hier. Gnome dust. Ja, zie, nu ben ik kleiner. Nu kan ik hierin. Oké, okay, ja. Ik was aan het zoeken hoe ik kleiner kon worden. Oh. Wow, zo. Oké. Okay. Dat was handig. Oké, okay. Nu heb ik even één fight met zo één guy, omdat ik die niet allemaal net dood maakte net. Maakt niet uit. Nu dat ik deze game terug speel, ben ik echt wel terug wel van, ah ja, deze game is echt wel leuk. Maar ik moet trouwens ook eens dingen verkopen, want ik heb heel veel spullen. Oké, okay, nu is hier zo'n vuur. Volgens mij... Ja, zo. En dan kan ik naar hier. Naar boven. Dan ben ik... Oké, dat is niet... What the fuck? Nobody move! Oh, what's going on? I'm just here for an operation. Oh, there you are, doctor. I'm ready when you are. Lol. Is this going to hurt, doctor? There's something fishy going on here. Lol. I think they might be Nazi zombies. We'll see if you're a real doctor. Give her an abortion. Do it! Oh, goodness! Christmas time okay. is once a year. Every critter holds it dear. Every Mother. Animal, big or small. Christmas means so much to Phew. Us all. It's once a Ow, year. My balls! It's Christmas my time. Balls! My malls! My favorite shopping malls! I'll close at 5, Doctor. Can we please get this over with quickly? Dit is echt grappig.
Waarom ook zo kerstmuziek in is. Oh, that's cold, that's cold. This is about as wide as I can get, doctor. Okay, okay, do it. I'm ready. Ja, dat is echt het bewijs dat ik een echte dokter was. Oké, kunnen we nu weglopen? Ja, dank je. Waarom is het ineens zo donker? Leave the operating room, ja. We're going. What the hell is that? Oké, what's going on? Oh my god, Nazi zombies. Nice. Where did you find the alien goo? Broken vials were in the trash can, sir. What could have come into contact with it in the trash can of an abortion clinic? Oh, my god. Lol. Dat is echt vreemd. Deze game wordt echt steeds vreemder en vreemder, ofzo. Oh, wacht, ik kan kleiner worden. Als ik kleiner word, kan ik erop of zo. Ja, ik moet kleiner worden, denk ik. Oké, nu ben ik klaar hier. Nee. Ja, alien probe, ja. Zo. En terug groter worden. Zo. Hallo? Ah, wacht. Zo. Oké, waarom weer een fight? Maar dat zijn zo kleine mensjes. Allee, kleine dingetjes. Gewoon nog eens opnieuw. Want dat is echt graaf. Dit is echt wel een graven. Ah, life dude. Geen idee wat hij wil zeggen, maar... Ah, die zijn dood. Goed genoeg gedaan. Veel te blij. Ja, nu zijn we terug bij de uitgang al. Ik heb trouwens het gevoel dat ik even online gekeken naar zo'n guide. En ik denk echt dat we de game bijna uit hebben. It's not secure. Tell all units the outbreak has been contained. It's not contained. What the hell are you talking about? It's not contained. You don't understand. Khloe Kardashian was in here this morning. She had the biggest abortion I've ever seen. Oh. Yeah. Ik heb het gevoel dat dit een bos is, of zo. Ja, dit is een bos. Oké, ik heb een kwartier in deze ding zitten doen. En ik ga dood. Ja, nee, ik ga even. Ik ga save game. Okay, ja, nee, ik ga echt niet verder. Ik ga. Oké, dus ik ga deze aflevering afsluiten. Maar ik ga dus in mijn vrije tijd proberen deze bossfight te doen. Die echt heel moeilijk is, want ik heb er een kwartier aan bezig zitten. Ik zit een uur al in opname. Maar in ieder geval, hopelijk vond je deze video dan toch een beetje leuk. En hopelijk zie ik jullie in een volgende video. Tot de volgende keer. Dag.